misschien wel de meest legendarische Friese aller tijden is Grutte Pier. Pier Gerlofs Donia zat er aan zitten, is een van de kleurrijkste figuren uit de geschiedenis. Een man dat stoere verhalen over verteld worden, maar werd ik een heel soort kritiek op te leveren vond. Voor de een is er de Friese vrijheidsheld bij uitstek. Enkel kamerpas in actie doet de vrijheid al niet meer te redden weer. Van de oor is er een vrede bendeleider die het elke keer verzoekte, die net accent lees, boeter, breien en grien het zies, sisse koe. Lang hadden meesken twijfelen of de mama uit Grutte Swut wel echt bestingen had. Of dat er net gewoon een product weer van sterke verhalen. Maar intussen is wel wis dat Grutte Pier echt libben had. En ik echt vochten en moaden had. In de tijd van Grutte Pier is het onrustig in West-Europa. De mitsjongen rennen naar de ein en er breekt weer een nieuwe tijd aan. De Renaissance. Tussen de verschillende keizers en koningen wordt het onderhandelen en soms vochten om te alle keer nieuwe, sterkere en grotere landen te komen. In het noordwesten van Europa binnen de meeste van deze landen en landjes onderdeel van het grote, heilige Roomse Rijk. Eens is dit rijk een lappendeken van alle Gelietse landjes. Keizer Maximiliaan I is de grote baas. Maximiliaan komt uit het Habsburgse Vorstenhuis. In die tijd de belangrijkste familie in het heilige Roomse Rijk. Hij stelt zijn zoon, Philips de Schone, aan als landheer van Nederland. Nederland wordt dan wel de Habsburgse Nederlanden neemt. Philips de Schone wil van de Nederlanden een grote en sterke eenheidsstaat maken. Friesland stiet kwart na 1500 onder het gezag van hartog George van Saxen, de opvolger van Albrecht van Saxen. De hartogen van Saxen binnen eens de zetbazen van Philips de Schone. George van Saxen is niet bij elke nieuw populair, maar kan altijd wel rekken je op de stiepe van een stikke wat Friesen. De Fransje dus jij het als zijn voelste aanhangers. Er is likwijls ook een orenhartog, Karel van Gelre, die het egen op Friesland smiet. Hij biedt hem zelfs aan als bevrijer van het impopulaire bewoord van George van Saxen. In november 1514 docht een Gelders legerke een inval bij Staren, waarna het in kwarte tijd de hele Zuidwesthoeken in Gelderse handen valt. Dat is het begin van een oorlog die nog een hier doorgezet. Pier is op dat stuit een jonge boer op Donia zaten onder Kimswet. Op 29 januari 1515, als de oorlog tussen de hartog van Saxen en de hartog van Gelre nog maar 12 maanden aan de gang is, wordt Pier simpleerts plotbrand door een troep Fransjes die het met de hartog van Saxen hoort. Na de brand ligt er het boerenwerk voor wat het is. Maar een handvol lotgenoten uit Arem, Wietmassum en zijn eigen dorp vormen er een bende. De Aremer Zwarte Heer. Die wraak nemen wol op de Saxen en haar helpers. Al gauw kiest Grutte Pier de kant van de hartog van Gelre. George van Saxen loopt hem in deze tijd uit Friesland waarom, nadat hij zijn ruchten verkocht had aan de greven van Holland, de toekomstige keizer Karel de Vijfde. Saffer oren de strijdje in de Saxen in een strijdje in de Hollanders. In die strijd leed Grutte Pier hem goed jilde. Hij werd ongevierder van de zaneemde Seinschipsluiden, die met haar zeeroverheftige schippen de Hollandse vloot op de Zuiderzee de ene slag naar de oren te brengen. Even liggen het erop dat de Geldersen en de Friesen niet haar helpen het winnen zullen. Als likwijls duidelijk wordt dat de Gelderse hartog alleen maar uit is op de heerschappij over Friesland, wordt zijn Friese oorhing stadig onwaai. Pier liet hem in 1519 nog één keer broeken voor een tocht over land naar Emmerik. Maar na het misleiden daarvan loopt er hem teleursteld uit de strijd vrom. In Grutte Pier komen barbarij en vrijheidszin bij elkaar. Bij het beeld van hem jaren ik zijn onbiedig Grut Swut en zijn anti-Hollandse gevoelens. Worst ik van een fineworst, een held of een barbaar? Uit de Friese geschiedenis is er net wat te denken.